Geert, Ja. ik moet het die toch vragen. Vertel. Hoe wie het om voor de allerlaatste keer live verslag te doen van Cambuur? Ze altijd al die duizenden keren west is een grut varjocht. Ik parkeer de auto op het parkeerterrein. Er komt een appje binnen. De burgemeester van Ljout die mij bedankt voor het werk wat ik niet heb. Nou ja, Het mag net volle gekker. maar net volle gekker. Om tafel trouwens, Ekem Wargemaster, de algemeen directeur van SC Cambuur, Ja. Art de Graaf. 2 toppers. Absoluut, want Ander Faber zit naast hem. Trouwens, laatste vraag. Ja. Krijgen we jou het actiëren wat hij naar je functie wordt bij Cambuur? Ja. En als het goed is, hast je van de persafdeling een kopie van het contract naar stuur krijgen. Dat kan je tekenen worden. Om tafel. Heerenveen wint toch een benutte strafskop met 1-0 van NEC. En Cambuur wint de bevrijdingswedstrijd. Jim Vitesse met 2-1. Mijn naam is Arjen de Boer en dit is de Sportcast van Omroep Friesland. Rulke. Ja! Hoe is het mogelijk? Dan is het Tony Rulke die er maar in tikt. Penalty voor SC Heerenveen. Nicolescu, ja! Daar is hij dan, de Moldaviër. Het staat gelijk in het Kooistadion. Het is een eigen doelpunt. Ja! Hoor. Hij rekkert net een piepernuut, die Duitser. Maar hij scoort wel 2 keer voor Cambuur. Het is net Tony Rulke. Nou is het clear. Heerenveen na 94 minuten voetbal wint. Inleveren die bal bij de skiertjochter. Inpakken, wegwezen. 3 punten in de pocket bij Cambuur. De play-offs voor Europa. Dat kind toch haast net meer mis. Ik woe in stilte voort, dat is me net slagen. Maar ik ben een uitermate gelukkig mens dat ik dit echt nog mooi maatje mocht. En hier aan tafel Geert van Thun, Ando Faber en de algemeen directeur van SC Cambuur, Art de Graaf. Welkom. Ja, Art, we hebben een heel soort te bepraten. Want het nieuwe stadion is nog niet eens clear. Of het volgende megalomane project zit alweer haast in de stijgers. Waar wordt onder andere de nieuwe assistent van Henk de Jong? Is de relatie tussen de trainer en de kippenvanger alweer een beetje koekenij? En welke rol krijgt Geert van Thun aan zijn bij Cambuur? Maar allereerst, Lokweenske, maar je definitief veiligstellen van de play-offs. Dankjewel. Ja, toch? Ja, zeer belangrijk. Dat is nou officieel. Is daar mooi het seizoen echt slagen? Nou, feitelijk wel in de zin dat je dat minimaal wil halen. Zo hoog mogelijk wil eindigen met play-offs. Dat hebben we in die zin play-offs gerealiseerd. Nu nog zo hoog mogelijk eindigen. En de play-offs, dat is weer een competitie op zich. Dus dan moet je weer vol voor het eindresultaat gaan. Maar wat we nu wilden bereiken, dat hebben we bereikt. En daar moeten we gewoon heel blij mee zijn. Zo. Zeker als je ziet waar we vandaan komen. Ja, want ja, waar hier dat toch naar die eerste 4 wedstrijden? Ja, maar kijk nog even stiekem naar het seizoen hiervoor. Dat je 13e eindigt. Natuurlijk eigenlijk gewoon dik door de ondergrens is. Dan lijkt het heel eenvoudig van pak het maar weer op en ga het dan nu maar even doen. Nou, ondanks die moeilijke start hebben we dat gedaan. En dat is volgens mij heel mooi. Goed zo. Nou ja, we hebben het tempo een beetje heeg, jongens. Want ja, we hebben, zoals ik zei, een soort bepraten. Laten we beginnen met de stellingen. Art, de wist hoe het werkt. De mast een keuzemaatje. En dan kiest de letter altijd op waarom komen. Maar de eerste is voor Andor. Ja, Andor, vriendenwieken wie het nog Remco Balk. Maar van nou is het toch echt Tony Rulke, de eerste spits van Cambuur? Nee. Nee. Art, binnen nou en Fjouweriers zit er een nagelnij trainingscomplex. Ja. Ja. Geert, Arne Slot is de allerbeste trainer die het Cambuur ooit gewoon heeft. Johan Groot is alleen op Beenhakker een paar weken. Nee, die zijn een Alderuiter. Oh ja. Want die heeft hem geholpen. Maar ja, is het Arne Slot? Ik vind dat is met de kennis van nu, dus zeg ik nee. Nee. Andor, Sipke Hulshoff is de allerbeste assistent die het Cambuur ooit gewoon had. Ja, 100%. Art, Bert van der Brink en Facebook, dat is een ongelukkige combinatie. Nee. Nee. Goed zo. En de laatste is dat vergeerd. Cambuur Vitesse, wie voor mij persoonlijk de meest bijzondere wedstrijd, werd ik ooit verslag van dienen. Ja. Ja? Want laten we daar klik verder op praten. Want ik zeg zelfs nog een spandoek, maar die namen erop. Nederloven, hè? Nederloven. De kern van Cambuur, waar ik ze ongelooflijk dankbaar voor ben. Ja, want dan komt het stadion binnen en dan? Ja, nou ja, je zit in die perskamer, je bereidt je voor, je ziet of het nam op, je toch nog wat opstellingjes en je stappen die door uit. En het eerste wat je zegt is zo'n vlaggen. Ik denk, hè? Dat is net weer. Nee. Dat zit er net, wist je wel? Droom ik of waak ik? Ja. Nou, dat vond ik echt zo super, jongen. Zo Ik vind geweldig. het ook meer dan terecht. Ik bedoel, ik zou het nu
nu pas zeggen, en niet een jaar geleden, maar nu je het aan het afronden bent met zo'n staat van dienst. Je leest het ook overal, de mensen die zoveel genoten hebben van dat live verslag. Ik kan mezelf nog herinneren, Emmen, Cambuur in 2013, die uitwedstrijd, dat fragment, maar ook van die kampioenswedstrijd. Ja, dan heb je kippenvel op je rug staan. En volgens mij ben je dan een verslaggever die ertoe doet. Want dan raak je de mensen. En dat is volgens mij week in, week uit gebeurd. En dat zie je terug in het respect van de supporters en dus ook een spandoek. Ja, was het ook eerst voor de club behouden hoor of zo? Want dit, je hebt hem wel heel snel door, Andor. Nee, maar dit is los daarvan even denken terecht. We moeten toch echt nog wel een beetje kritisch wijzen. Hè? Want uw collega Roelof de Vries het verleden week een oproep dienen. Toen zijn wij al, ik weet net in hoeverre dat Iliao het oernaam wordt om in de 70ste minuut te applaudisseren. Ik ben er volgende week aan meerdere keren op onsprutsen. Daar hier de meesten toch wat meer van verwachten. Ja, maar we moeten wel constateren dat keurig vervangen was door het roepen van de naam van Henk de Jong. Ja. In dezelfde minuut. Ja, dat klopt. Heb ik er alle vrede mee. Nou, precies. En dat spandoek, nooit Scotty Morrie. Daar moet het spandoek vandaag. Ja, maar ik vond het echt geweldig. Nee, het was een turbulente week, jongens. Waarin mij een protte verrassingen bezwargen binnen. Werd ik net bij stilstaan hier. En ja, het feit dat je dan dus toch kennelijk voor een protte meesken iets budgetten hebben in de context. En wat ik heb hier levensrijden naar wat dan ik. Gewoon is dit een doelpunt maken? Mijn uiterste best die om zo mooi mogelijk verhaal te vertellen rondom Cambuur. Nou, dat doet mij uitstekend. Want dit is eigenlijk, ik hier vroeger een jongensdroom, ik wil bij de radio werken. En die is uitkomen en had je dan dit uiteindelijk aan het einde van de rit, want verslagjouwing dat weer natuurlijk meer Grutte inzet, dit weer omkrijgen, dan is dat top. Zeker. Echt geweldig. Nou ja, mooie complimenten. Het weer een hele speciale wedstrijd. Cambuurtje in de Vitesse, maar een speciaal shirt. Al hier in het ramp van 80 jaar bevrijding van Ljouwert door de Canadezen. En dat het dan uitgerekend een Duitser is die het keer scoort, hè? Ja, hoe is het mogelijk, hè? Dan krijg je al hier op spoor, jong. Nou, en dan naar Ouderin doorsto een interview met Henk de Jong. Die laatste interview dus. Ja. Het leven is tamelijk voorspelbaar voor de verslagjouwer op leeftijd. Die houdt ermee op. Ja, jammer dat ding maar even. En dit mag er net uitknipt worden. Ik ga 31 hier bij Cambuur, is Geert West. Maar ik ga nog vol langer mee werken. Ik bij de amateurclubs. Altijd respect. Altijd, als het slecht is, slecht. Goed is het goed. Als het tussen niet zit, maak ik er een prachtige wedstrijd van. Maar altijd eerlijk en oprecht. En naast het voetbal, ik menselijk samen met je vrouw Jaansje. Geert, ik wil die danken. Ik zeg van een spandoek van onze supporters. Dat is echt speciaal voor een verslaggever. En daar mag je echt trots op zijn. En ik weet dat een Cambuurman bent, dus toen best hier de rest van je leven denk ik wel welkom. En val me stiekem gist wat waan, maar dan mag ik net. Als je die podcastvrienden, die worden het weten, maar dat vertellen we net. Heel veel geluk in je leven namens Hulk Cambuur. Ja, dat zei Henk de Jong. Maar goed, de klok rint nou, hè? We willen nou heel graag. We willen nou een primeurtje. Hè? Een primeur is welke functie krijgt Toon nou aan zijn binnen Cambuur? Klein stukje voorgeschiedenis. Mag ik toch even vertellen. Ik stier een keer met Roelof Pal te praten en die zei van in dat nieuwe stadion krijgen we straks een speciale ruimte voor fotografen. En die hesjes en ontvangen en koffie en dat soort dingen. En we moeten eigenlijk nog iemand bij. Ja, ik zei, lijkt het mij wel leuk. Nou, zo is het begonnen. Nou, dan doe ik dat. Dat is de kern. Ik wil graag wat rond voor Cambuur. Omdat Cambuur mij gewoon een hele soort bracht had. Nou, dan ken ik iets rond dan. In vorm van vrijwilligerswerk. Nou, toen stond ik een keer in de hal van het nieuwe stadion. Toen kwam Jan Bruin ondrenteld. En ik zei, wat zit nou? Ja, hij zei, ik ging in de skybox. En dan vertel ik even een verhaaltje voor de wedstrijd om de sponsoren. Ik zei, Ruben Seidsma, dat is ook wel wat voor die. Wow. Wil ik wel dan. Geen enkel probleem. Ja, zijn ze. En misschien kist ik nog wel mooi draaien het hele team van mensen rondom zijn wedstrijd in de perskamer. Ik zei, jongens, ik ben eigenlijk overal wel voor in. En dus hadden wij een algemene afspraak gemaakt dat ik vanaf 1 oktober, want ik wil net eerder, want ik moet hier waarschijnlijk assistent beleven. De eerste wedstrijd van Cambuur in het nieuwe seizoen, die moet ik doen. Want dan ben je maar al je voort. En ik ben wel de vervanger. Dus dat, daar is hij weer. Het was een soort Heintje Davids verhaal met dat. Dat is het beleven. Dus 1 oktober, ik ga nog een keer op vakantie, maar ik ga eigenlijk vaker op vakantie. En dan ben hoe heet die nieuwe functie? Ja, die had nog geen naam. Nee, we vullen dat in. Okay. Maar dus er zijn honderden supporters Westwerken waar die Simmy zijn van. Dan moest er naar je stadionspeaker worden. En dat wil ik per vast net. Omdat ik dan weer helemaal gefocust was op de wedstrijd en al die dingen. Dat hier gesimmer. En B, er is een icoon aan de microfoon in het Cambuurstadion. En als die net zei, ik ga ermee op, dan ben ik de laatste die het hem opdringen zal om die plak in te nemen.
Goed zo, maar dan krijg je dus wel een oordersrol binnen Cambuur. Kist dit al je bevestigd, je algemeen directeur het Artegraaf? begint op werken te lijken voor Geert straks op wedstrijddagen. Ja. Nou, ik ga je 2 contracten lezen. En dan zoek ik daar graag de handtekening op gaan willen. Eerst maar eventjes van Geert. Ja, echt de persfotograaf komt erbij natuurlijk. Zeker. Kost het nog moeite gespaard, jongens. Ja, keurig. En dat is de handtekening van Geert en ik de handtekening van... Aad ook nog even tekenen. Alweer keurig. Oh, Eerst Aad eventjes de handtekening. Helemaal goed. Prima, jongens. Ja. Dit is... dat is Jongens, dit is mooi. Hè? Ja, dit is prachtig. Ja, dat vinden wij mooi, hè? Nou ja, Dus ik smokt deze naar tekenen. ja, Die is genoeg. Die komt en jongens, Jereveen die moest in NEC, die winnen. Ik van NEC. Hij stond die wedstrijd Sjoen? Ik had de eerste helft Sjoen. Ja. Toen dacht ik toch even seppen naar Luik, Bastenaken, Luik. Toen heb ik even wachten tot Pogacar voor toen ben ik weer omgong. Maar toen stiet hij intussen niet 0. Ja. Dus doelpunt heb ik net Sjoen. Maar wie een hoopgevend begin in elk geval. Die eerste Jereveen 24 jaar loeren wie echt heel goed van SC Jereveen. Soort mogelijkheden. Wie een goede reddingen van die keeper van NEC, Robin Roefs. Vooral op dat schot van Smans, hè. Ik denk die gaat heerlijk de kruising in. Maar daar zit hij echt heel goed bij. Ze hebben nou 40 punten. Vlien Wiekers en Robin Veldman, de trainer van Jereveen. 40 punten, dat mag toch genoeg wezen voor de play-offs. Nou, daar komen ze nou een beetje op waarom. Allereerst al de onvierder Luc Brouwers. Even Jerre. Ik denk dat het niet genoeg is. Ik bedoel meer te zeggen, ik vind dat we niet moeten denken dat het genoeg is. Je moet niet met de mindset nu gaan spelen dat je er al bent. Dat is gedoemd te mislukken in mijn ogen. En ten tweede, zolang de laatste wedstrijd er niet is gespeeld, bij de sowieso niet. Dat is een cliché. Klinkt bijna als Johan Cruijff een beetje, maar goed. Doe ik hem een beetje tekort, denk ik. Maar nee, ja, ik denk dat je niet moet vanuit gaan dat je er al bent. Nee, want er zitten gewoon autoploegen op het Vinkertouw natuurlijk. Hè. Fortuna, Sparta, Grains, Heracles. Had ik nog een wedstrijd minder spelen. Hoe kost de kans niet, Andor? Ja, ik zeg het wel goed kom. Ik zeg het Jereveen wel heljen. Waarom komt het op Brouwers trouwens? Luc levert altijd, maar ik vond dat hij juist ik negatief leverde. Want die gele kaart in de 89ste minuut, of het wie het. Hij een partijtje duwen, hè? Ja, nee, maar naar ouder in de catacomben, Jogerek on, dat wie een bewustzien. Want ja, hij is er nou net bij in RKC, maar kan dan wel weer mooi, want het is in orde club de Go Ahead Eagles. En ik bijtje in de laatste wedstrijd in Feyenoord. Dat wie een bewustzien. Hij lokt hem uit. Dat vind ik een beetje vreemd. Want nou doe je kijkt alsof die wedstrijd in RKC minder belangrijk is of zo. Wie als die Jereveen daar juist de play-offs misschien wel veilig stellen in. Ja. Boven dat is die onvierder. En vind ik dat je dat als onvierder net wel mat. Oké. Maar ze zijn wel al heel voorzichtig, hè? Vies net? Maar 40 punten, of het definitief genoeg is. Ik moet net zeggen dat ze kampioen worden. Nou, het blikt dat trouwens achterop. Dat is ook hartstikke leuk hoor. Ja, het zullen ze kennen. Cambuur die zei, nee, het had de plak, nee, heb ik in voor de play-offs. Jereveen die maar in je voet in die play-offs zitten, nee, nog niet zeker. Vies ook Art van dat Cambuur misschien in de persoon van Henk de Jong, ik Jedder, Cesar Matten hier van jongens, we gingen gewoon vol verplakt waar. Ja, dat had ook gekund. Ik weet precies waarom Henk dit zo gedaan heeft. Je wil natuurlijk de play-offs als een kans en als een feest omarmen. En als je dan vol voor de tweede gaat en je voelt van joh, dat wordt al heel ingewikkeld en je redt het niet, dat het dan een teleurstelling wordt. Het is een afslag die je neemt, van tevoren ook met hem besproken en ik snap het wel goed. En je kan van de buitenwereld natuurlijk allemaal roepen wat je hier roept van heel voorzichtig. Ja, het is allemaal druk. Er zit druk op. Dat zie je gewoon in stadions op ploegen. Dat zie je gisteren bij Ajax druk. In mindere mate bij ons misschien ook wel een beetje de laatste weken. Is er een beetje druk op. Ja, dan probeer je daar natuurlijk als staf een klein beetje lucht in te krijgen. Maar dat is dus van tevoren al je bepraat. Ja, tuurlijk. Je praat elke dag met elkaar. Dat is een soort spindokter. En je voelt ook wel hoe je ervoor staat en hoe het loopt en wat haalbaar is. En van, nou ja, zit je er lekker in, dan ga je er vol voor. Of zeg je, nou, laten we maar deze afslag nemen. Dus ik kan dat heel goed begrijpen. Ja, voor het seizoen wie Henk natuurlijk ook al wat veromhoudend. Want Lars Lamboy, technisch manager, hield hoe de top 4. En Henk hield hij toen top 8. Is Henk gewoon net wat voorzichtiger? Ook omdat hij weet dat hij de eindverantwoordelijk is? Ja, tuurlijk. En nieuwe ploeg. Veel verandering aan het eind van de window. Dan word je ook gewoon wat voorzichtiger. En dat is op zich ook logisch. En ik moet zeggen, ja, we hebben denk ik de afgelopen jaren bij de club een hoop dingen goed gedaan. Kijk naar de hele ontstaan van de randvoorwaarden van het stadion. Maar we hebben ook wel eens dingen niet goed gedaan. Dat voorbeeld dat je nu noemt. Ja, dat hebben we ook naar elkaar uitgesproken. Van, ja, dat hebben we niet echt heel sterk op elkaar afgestemd. En die ruimte die ontstaan is, daar duiken mensen in. En dat is terecht. Dus dat moeten wij gewoon beter doen. We hadden allemaal wel dezelfde gedachten. Alleen ja, dan ga je al wat eerder voor een camera of voor een microfoon zitten. Spreek je uit. En dan voelt Henk zich in dit geval
geroepen om dat een beetje af te zwakken. Dat snapte ik ook wel, zeker toen Milan Smit vertrok. Van, ja, en nu dan? Ja, wij moeten dat gewoon beter doen. Want die ruimte mag er nooit ontstaan. Ja, dat speculeren gesproken. Er is natuurlijk een moment geweest in het seizoen dat van de Boetenwacht het idee kwam van ja, Henk staat op een wip, zeg maar zeggen. En toen kwam de wedstrijd in VVV en die won hem en toen kantelde dat hele verhaal weer om. En toen moest Mark Diemers er nog even aan te pas komen. We staan 1000% achter de trainer. Is binnen letterlijke woorden dit is spruts voor die microfoon. Het Henk, laat ik het maar even populair zeggen, op een wip staan intern gezien bij Cambuur? Nee. Nooit. Nee, het is wel zo als je een hele slechte serie doormaakt, dat je met elkaar in gesprek gaat van jongens, hoe gaan we dit omdraaien? En dat gesprek voer je ook met elkaar. Maar er is geen moment geweest waarin wij in een situatie hebben gezeten. We zeggen, als we deze verliezen, dan is het gebeurd of zo. Ik snap best dat het in de buitenwereld ontstaat. Dat was de teneur van de commentaren. Ja, als hij verliest van VVV, is hij weg. Dat hier dus zelf eigenlijk een beetje. Absoluut. Maar de spelersgroep ook. Want ons zullen Mark Diemers dat net nadrukkelijk. Maar dat is toch ook logisch. Als je in een fase zit waarin het bij je wegloopt of moeilijk is, dat je daar onzeker van wordt. En Henk in zijn geval ook. Maar Jim had het toen net verkeerd om achter hem steen te gaan naar Boetentaal. Ja, dat is wat anders. In de zin van dat je uitspreekt, we staan er vol achter. Daar heb ik zelf niks mee. Tegen Henk ook gezegd, ja, dan ga je de hele andere kant op. Want dan gaat aan deze tafel geroepen worden van, nou, nu zal het wel gauw gebeurd zijn. Want de leiding, we staan achter de trainer. Waarom staan we niet achter de trainer? We zijn wel met elkaar in gesprek gegaan. Van wat moeten we nou anders doen? Hoe gaan we dit nou omdraaien? En als je dat soort gesprekken voert, dan doe je dat niet omdat het heel goed gaat. Dus dat er dan een gevoel ontstaat. En misschien moet dat gevoel ook wel even ontstaan om iets los te maken, waardoor je dus die wedstrijd wint en Venlo. Maar als we die verloren hadden, dan was Henk er niet uitgegaan. Heb ik later ook tegen hem gezegd. Ik zei, jij had het gevoel, hè? Ja, 100% het gevoel. Hij hier zelf dat gevoel, en er is hier nogal wat op tussen tafel te landen komt, maar hij hier zelf een heel nadrukkelijk uitsprutsen. Jongen, ik vlieg eruit. Ja. Ik weet zeker, ik ga eruit. Ja, nee, maar ik ken Henk. Ik werk al heel lang met Henk en een fantastische vent om mee te werken. Maar ook natuurlijk zeer emotioneel betrokken en voelt ook wel aan van joh, hoe. Dus ik weet wel wat voor processen in zijn hoofd zich afspelen. Maar ik zal je nog een keer zeggen, een week later heb ik met Henk gegeten bij Van der Valk en Drachten. Ik zeg, jij dacht dat dit zou gebeuren? Ja. Ik zeg, nou, antwoord is gewoon nee. Absoluut nee. Maar dat we er even heel slecht voor stonden, ja, dat was volgens mij duidelijk. Ja, dat is niet ontkennen. Nee, niet ontkennen. Nee, nog eventjes hoe Jereveen trouwens, want Jereveen wint, hè? Maar 1-0. Weet je een quizvraagje? De laatste keer dat Jereveen de 0 hier? Quizvraagje? Wanneer hier Jereveen voor de laatste keer de 0? Heel december 1-0 winnen van PSV. Maar dat wie 14 wedstrijden lien. De laatste keer dat Andries Noppert de 0 hier. Wie daar weer voor? Want PSV is die Mickey van Hart op doel. 18 wedstrijden voor het laatst. Ja, dat is echt net... Ga je Polonaise door de catacomben nemen, Koen? Dat denk ik wel, ja. Dat denk ik wel, ja. Zeker. Van Jereveen trouwens is er... Telefoon? Hallo? Ja. Telefoon. Hallo, maar waar hebben wij het genoegen? Sipke Hulshoff. Sipke Hulshoff. Moeten wij applaudisseren voor deze topper of niet aan? Assistent van Aardenslot, kampioen van Engeland met Liverpool. Allereerst Sipke van Hette Lokwenske. Nee, bedankt. Ja. Vertel eventjes, na dat laatste fluitsignaal, wat gebeurt er dan al jaar? Wat gebeurt er al hier? Ja, een stukje ontlading. Het stadion ontploft. Meestal in de hele wedstrijd is al super aanwezig. Ja, het is iets waar echt naar verlangd wordt. Hè. Dat mocht van tevoren al, dat mocht dan de meesten in het stadion. En natuurlijk best PLN kampioen worden. Dat weer wel in de coronatijd. Dus dan kon het net vierd worden. En toen mocht voor iedereen dat het verlang heel erg groot was naar dit moment. Ja, en het weer grandioos. En wat die het met die, Sipke? Ja, ze noemen me altijd wel een beetje achter de vier, zeg Geert. Ja. Maar ja, ontlading, ja, hoe mag ik dat zeggen? Het is van binnen veel iets. En wat ik dan zelf altijd het mooiste vind, dat ik dan om je heen zorg en naar de meesten zorg, de supporters zorg van. Ja, de blijdschap die daar heerst, als het naar de meesten zorg werd, als het om die heen zorgt, of de stafleden die dusdanig betrokken zijn, die al heel lang bij deze club binnen. Ja, dan mag je af en toe wel eens even jezelf in de jerm kniepen en dan ga je zelf ook wel eens een keer een beetje de trend in eigen.
Lieke maar ik. Ja. Sipke, de zoon van de fietsenmaker Ruud Wieselman. Ja, dit wordt hè. Mooi hè? Fantastisch man. Ik zie hetzelfde, Sjer Sipke. En ik kan me voorstellen dat er in een moment wie je dat een heel soort indruk maken. En dat is, we hebben er ook nog een loersfragmentje van. Doet je machine voor de kop stieren. Eerst even jaren. Ik zeg Virgil van Dijk die de eigen ticht en daar kwam een brok meisjong uit. Hoe wie dat voor die? Hoe zongst ik mij? Geweldig. Ik denk, dat is mijn stem ook wel goed, yes, hè. Want ik heb namelijk nog best wel een goede stem. Maar nee, het wie magistraal. Magistraal, wat ik zei. Hè. Wie zong naar de kop daar en die meesten, ja. Het wie een brok lawaai. Maar ik vanuit die jaren vanuit die jaren tribunes. Ik denk dat er net in je voortgang is. Het wie, ja, het is. Ik had er stien, hè, dus het is moeilijk om te omschreeuwen, maar als het testje is, dan. Ja, het is een droom. Ja, dat is echt een droom. En we hebben nou de algemeen directeur van Cambuur aan tafel, Art de Graaf. En ja, Sipke, het is, want de basis, keer toch steeds, tussen Dij en Arne Slot, is line bij Cambuur. Daar ben je wel kan de wond zien kan voor het eerst. Ja, heel wat meegemaakt en een paar keer de eer gehad om de mannen te aanschouwen in Liverpool dit seizoen. De laatste keer zaten ze met z'n tweeën als Woldorf en Stettler boven op de tribune, want toen waren ze geschorst. Ja. Maar jongen, van harte gefeliciteerd. Genoten van jullie afgelopen seizoen en voorwaarts nu, want dit is een geweldig avontuur. Ja, dit is geweldig. Dat is geweldig. En dit is nu een jaartje of 3 achter elkaar. Eerst het kampioenschap bij Feyenoord, toen de beker met Feyenoord. En nu dit. En dit is wel weer de overtreffende trap. Hè. Je hebt bij Feyenoord al het gevoel dat het bijna niet groter kon. Gevoelsmatig. En nou, als dan de justrek zus steeds maar bij aankomst bij de bus, hoeveel meestal had dat je om het paard naar het stadion, hoe dat vult is door het aantal mensen. Ja, we konden maar de bus haast net niet eens trainen. Ja, en dat is wel de grutheid van deze club. En ik zeg heel erg uit naar 26 mei, want dan hebben we de huldiging in de stad. En dan kun je nog een keer met die busrit. Ja, wat wordt een busrit, hè? Dat is kind gigantisch te wezen. En we willen het mooier dus heen komen, maar dat is, dan zal ik wederom de stad helemaal op de kop staan. Ja, want hoe zorgen nou eigenlijk de komende dagen eruit aan, Sipke? Want ja, dan moet ik nog gewoon fjouwkie voetballen worden. De man nog, wie ben je een vrijdag, naar die inval. Dus het bier wat we juist er gewoon hadden, dat kun je even rustig bekomen. Je spint in de hasses trouwens of net? Nee, voelt dat. Ik ben wel, mag ik wel zeggen, ik heb mezelf goed onder controle houden. Dat is knap. Maar hoe wie dat feestje dan, Justin Sipke? Wie die vreun familie direct al hierbij? In het stadion, dat klopt. Hè. Mijn gezin weer er. En mijn zussen die komen meestal lekker op de soks op het moment, maar die ben op vakantie, dus die konden net bijwijzen. Mijn ouders die had thuisgenoten, dus die had van A tot Z de televisieprogramma volgen. En ik had bij mijn vrouw en de BMW erbij, we had mij snel 4 in het stadion. En het is dan wel heel erg mooi dat je direct mij snel een deal kennen. Ja, ik moet eerlijk zeggen, Sipke doet het al hier binnen weer. Toen moest ik wel even nog in high denken. Wat heeft hij wat bij die aanreizigen, hè? Ja, nee, zeker. Die had heel wat met mij aanreizigen. En dat is begonnen in het hier dat ik bij de Friese jeugdelftal zit. En dat week een eerstrijtje, een 4 hier. En mijn ouders zien natuurlijk een eigen bureau. En dat moest altijd, dat kon altijd op de haren staan goed gaan. Maar het moest altijd naar de sluitingstijd moesten we heen brengen. En dan is het natuurlijk wel mooi als dan die tijd weer omstinkt en dan had dit en dan kist dit weer om. Ja, en het kent mij meidje, dat is natuurlijk wel supermooi. Ja, prachtig. Absoluut, prachtig. absoluut. De titel, maar de grootste club van de wereld. Maar nou verder, Sipke, want Heger besteedt net, jongens, dit. Champions League, ho ho. Ja, wereldkampioen. Oh, Champions League. Ja, toch? Wereldkampioen met Brazilië of zo? Ja, nee, maar dat is juist. En ja, de lotte gaat nou omhoog, hè, wederom omhoog. En dat wordt een hele uitdaging hè, voor volgend seizoen om weer hoe te gaan. En dan zullen we misschien in eerste seizoen wat meer prijzen pakken, Marten. Misschien is dat een lotte heuger, maar we gaan er eerst super van genieten. En als je wel wat de toekomst dus weer brengen wordt. Zo is het. Mooi man. Hartstikke mooi. Dan nogmaals, Lokweensken en een heel soort willen. En bedankt dat je even bellen hebt, Sipke. Geen probleem. Dank je wel. Hey, fijne uitzending nog. Hoi. Kun je dat duiden, Art, wat het succes van deze beide mannen
voor effect op Jimclub had? Ja, het zijn twee jongens die zo complementair aan elkaar zijn. Zoveel vertrouwen hebben onderling. En zo goed kunnen uitleggen. Dus je kan als trainer nog zo'n goed plan hebben. En dan kan het allemaal uitdenken in je hoofd. En hoe ga je dan die groep meenemen in dat verhaal, dat ze dat gaan uitvoeren wat jij bedacht hebt. Ja. En daar zijn zij echt absolute koning in. Spelers vinden het leuk. Die snappen wat die trainers willen. Die vinden die oefeningen leuk om te doen. Die hebben plezier, want het staat voorop. En dan komt die uitvoering, omdat ze zo goed begrijpen wat die trainer wil. En ik denk dat ze daar ook hier de spelers weer enorm mee verrast hebben. Ook spelers van dit niveau, die dachten van ja wie komt er dan nou binnen? En Simke Hulshoff van Twiesel binnen. Wie zijn dat nou? En die toch heel snel ook overtuigd waren van het feit van ja, dit zijn trainers die snappen wel voetbal. Ja, maar dat hier toch echt nooit een moment intinken kind. Doet ze nog actief in bij Cambuur van ooit misschien, ja, ze hebben wat talent, ze zijn goed. Maar weer met kampioen, maar Liverpool. Nee, dat is waanzin om te zeggen van dat we dat toen zouden voorzien. Nee, maar wel altijd gedacht. En toen was Sipke de hoofdtrainer en Arne de assistent bij Cambuur. In ieder geval in de hiërarchie en de papieren. Ze deden het samen. Waarvan ik wel wist van nou, als Arne zijn papiertje haalt, die heeft echt ambitie om hoofdtrainer te worden. Ja. Die gaat stappen maken. Sipke had toen ook wel de ambitie om hoofdtrainer te zijn, maar die vult nu eigenlijk perfect zijn rol als assistent in. Wie weet wat hij later nog een keer gaat doen. Maar ik denk dat hij heerlijk in positie zit nu. Dus wel gedacht van die gaan in Nederland hele hoge ogen gooien. Of samen of apart. Maar dit had natuurlijk niemand durven dromen. Nee, zeker niet. Ik wil het eventjes houden en Oreman. Bert van der Brink, u wel bekend. Zit bij hem in het stichtingsbestuur. Zeker. Ik word bekend als de kippenvanger de laatste maanden. Van der Brink die zit dus op het plus. En die heeft hem dan 2 keer op social media negatief uitlitten onder oor trainer Henk de Jong, maar ook Mark Diemers, Ljoek en Michael de Leeuw. En ze verzinnen te volle en ze doggen hem in. Daar kwam het eigenlijk een beetje in het kwart op del. Als hij soks plaatst op social media, nogmaals Bert van der Brink in het stichtingsbestuur. Wat denk je dan als je Maas wekker worden als algemeen directeur van de club? Even bellen. Ja, en hij nam me gelijk op. Ja, tuurlijk. Nee, maar Bert is een fantastische vent. Als persoon, als Cambuurman inmiddels. Maar Bert is ook een man van het moment. Die hoort wat, die ziet wat en die doet dan, die handelt dan. Want jullie lezen deze 2 momenten, maar ik heb veel meer van hem gelezen. En ook niet over Cambuur. Dus hij steekt zijn mening niet onder stoelen of banken. Of dat nou positief of negatief is, want het is ook heel vaak heel positief. Ja. Maar het is altijd gerelateerd aan een moment wat hij beleefd heeft. En dan krijg je dit soort reacties. Ik bel hem dan wel op en leg ook wel uit van joh, dit is misschien niet helemaal passend bij jouw positie. Of wie je bent. Ja, dat maakt hem niet zoveel uit. Ik heb geen rol duct tape in de zak. Dat ik iedereen een stuk op de mond plak. Het zijn zelf mensen met een mening en een telefoon. Ja, zeker. Het klinkt als een ongeleid projectiel. Nou, dat valt wel mee. Dat valt best mee. Voor hem is het alweer klaar als hij het geplaatst heeft. En dan... Alleen, dat heeft natuurlijk nu gevolgen. Dat is de pest van social media. Het is klaar als hij het geplaatst heeft. Precies. Maar dan begint het voor de ontvanger van die boodschap. Maar dat is heel misschien wel... Daar kijkt hij wat anders naar. Hij denkt nog een beetje in de categorie... Morgen zit de vis weer in de krant. Maar dat is niet met social media. Dit blijft er voor eeuwigheid opstaan, hè? Ja, dus dan heb je daar gedoe van. En dat zijn wel even lastige dagen, want dan moet je toch bellen en even uitspreken. En met Henk, en Henk reageert. Nogmaals, dat op kan televisie. Dat moet ook allemaal even gebeuren. Want ik kan dat allemaal wel willen voorkomen. Dat gebeurt niet. Laat het er ook maar even uitkomen. En dat hoort misschien ook wel een beetje, past wel een beetje bij Cambuur. Alleen, we moeten dat nu wel een beetje proberen te beteugelen. Dus je snapt best dat hij moet er gewoon mee ophouden, toch? Ja, maar niet alleen hij. Dat geldt eigenlijk voor iedereen. Want die telefoon en social media, dat zijn natuurlijk wel een gevaar. Ja, maar alcohol en social media gaat niet samen. Nee, precies. Maar was dan nog suggereren dat hij een drankje op hiet? Nou ja, daar kan ik me iets mee intinken. Van, dat je, als je een borreltje op hebt, dan doe je gauw. Dan pitch je gauw. Dat heeft in dit geval helemaal niks mee te maken. Ik ken Bert echt al heel lang inmiddels. Ik denk al wel vanaf 2017, 18 elkaar voor het eerst ontmoet. Die zegt gewoon wat hij denkt. Ja. En die schrijft ook wat hij denkt. En dat bedoelt hij niet altijd zo beroerd als het eruit komt. Maar het staat er wel. Ja, dus dat daar gedoe van komt, ja, dat kun je ook niet ontkennen. Dus dan is aan mij de taak, maar niet alleen aan mij, maar ook in het stichtingsbestuur. Van jongens, laten we nou even bij elkaar gaan zitten. Want dit is allemaal niet zo handig. Dan doet hij het een keer uit. En dan bel jij en zegt, Bert, dat moet je niet meer doen. Dat is niet handig en wel hierom. En een paar weken later doet hij het nog een keer. Dan pak je de telefoon en zeg je, godverdorie, flikker nou toch eens even op. Bert, dat doe je nou nooit weer of gooi je het eruit.
Of zoiets. Of zoiets. Of zo. Maar dat doe je niet, want hij betaalt veel te veel. Nee, maar Bert is ook een man waar je alles tegen kan zeggen. Oh. Wat je vindt. Dat hoef je echt niet. En alleen, ja, het is gedoe. En zeker als Henk. Henk is hij werd woordkunstenaar genoemd door Nico Dijkshoorn. Dus die vloept er dan wat uit, wat even flink rondgaat. Oh. Ja, dat hoort er dan ook even bij. En Maar dat is moet het Bert ook dan net ook voor die, accepteren. een beetje Lavieri eigenlijk, als Tuurlijk. algemeen directeur? Want ja, we hebben je wel hoe de... Maar dat is mijn hele functie, Arjen. Ja, oké. Maar we hebben je wel hoe de grootste sponsor van de hele club. In de moderne tijd heet dat INA, stakeholder management. Stakeholder management. Wij nemen de Friesland Lavieri. Ja, nee, maar zo is het ook. En ook accepteren dat soort dingen gebeuren, want je kan dat niet allemaal voorkomen. Alleen als het dan gebeurd is, ja, dan moet je ook proberen dat wel even in de kiem te smoren. Maar is het nou opgelost? Ja, dat is opgelost, ja. Ja, Ja. maar gebeurt net weer. Ja, dat weet ik niet, maar in principe is het opgelost, ja. Nee, maar volgens mij is er best wat gebeurd de afgelopen weken op dat gebied. Dus is dat nu wel opgelost. Maar ben je net bang dat dat invloed herken, vooral natuurlijk die mediastorm die er ontstierde toch, dat het invloed herken op Van der Brink en Sibam en Cambuur? Nee. Nee? Nee. Ik bedoel, hij ken ik ze van nou, is dat Henk de Jong die praat zo om mij? Ja. Ziet je het lekker uit? Nee, Ik heb die trits kan niet. certificaten in de boel, Ja, maar die in de gang. Ja, Bert was tegen Jong Utrecht. Vrijdag was hij het niet, want Feyenoord speelde thuis. Maar dat is echt geen enkel item. Die relatie is uitstekend. En voor hem is het misschien wel het minste. Want hij sluit het af als het geweest is. En dan gaat het er in de buitenwereld nog enorm om. Maar daar ligt Bert echt geen seconde wakker van. Oké. Alleen ik denk dat het opgelost is. Of dat voor de eeuwigheid is, dat weet ik niet. Waarschijnlijk maar voor niet. nu is het opgelost. Voor nou wel. Trouwens, ik heb nog een lietsprimeurke. Maar dank ik gewoon Andor. Want de nieuwe keeperstrainer bij SC Heerenveen is... Nou ja, ik wil nog net zeggen dat de koegel tot de tjerk is. Maar op het listje zit in elk geval Agil Etemari. Ken je hem? Agil Etemari. Zeker. Keeperstrainer bij Almere City. Die hebben 59 chin-doelpunten. Dat is nou net echt de reden waarom ze zeggen van wat Agil Etemari hebben. Roelof Willets, heel lyrisch oer Noord in bakken. Zeker. Maar het voordeel De keeper daar... van Almere. Van Almere. Ja, maar ze Ja. krijgen haast geen chin-doelpunten uit standaard situaties. Krijgen ze haast geen chin-doelpunten op dat listje. Steeds een boppen aan. Heerenveen zit op datzelfde listje helemaal onderaan. Dus Heerenveen krijgt relatief een heel soort chin-doelpunten uit standaard situaties. Maar goed, Agil Etemadi die zit op dat listje. En de kans is vrij groot dat hij deze simmer de oerstap maakt naar Heerenveen. En wie zit er op het listje bij Cambuur om keeperstrainer te worden? Nou, Stel me geen andere nou, verkeerde. je mag mij net Ja, oortje. ik ben altijd vierde voorzitter, hè? dat Ja, weet je oké. toch? Aart, vertel eens. Waar wordt de keeperstrainer bij SC Cambuur? Nou, volgens mij moet ik die vraag aan jullie stellen. Dat is jullie werk om dat uit te zoeken. Ja, maar het helpt wel als je ons een beetje op gang Ja, helpt. snap ik. Ja, dat is ten eerste natuurlijk Lars zijn pakje aan. Die trekt erop samen met Henk. Die voert daar gesprekken over met kandidaten die beschikbaar zijn. Zoals we weten moet een keeperstrainer nog al voldoen aan wat voorwaarden tegenwoordig met allerlei diploma's. En dus dat is niet rijk bezaaid, die wereld. Dus dat is best wel even een klusje om dat er een goede ook wel, ja. kandidaat te komen. In de wetenschap dat men al gauw van buiten moet komen. Hè? Want het is niet zo dat we in Friesland heel veel kandidaten hebben. Hartman Cuperus is beschikbaar. Ja, nou ja, goed. Zo zijn er wel meer. Hè? En dat hele lijstje wordt gemaakt. En daar is Lars nu aan het afpellen. En kijken of hij tot iemand kan komen wat past binnen de staf. Ja. En Het is waar wel we natuurlijk mee niet op verder Peter van der Vlag. Want die zoen nog mij Lars Lamboy importeren oer een eventuele orenfunctie binnen de club. Toen zie of vreed mooi mee peteren. Nee, ja, ik heb daarbij gezeten. Nee, we zijn wel meer in gesprek met Peter. Het is gewoon heel vervelend. Peter heeft de papieren niet, dus dat houdt gewoon op. Ja, dat is En we hebben geen club waarvan we zien, Geert is een grote uitzondering, maar dat de baantjes zomaar uitgedeeld worden. Hoezeer we dat Peter ook gunnen, als er mogelijkheden komen of ontstaan, dan gaan we daar altijd naar kijken. Alleen, ja, dan moet er wel wat beschikbaar zijn. Dat weet Peter ook. Als dat niet lukt, dan gaan we ook kijken van kunnen we je op een andere manier helpen. Want Peter is een fantastische gozer. Geweldige vent. Goed voor de club geweest. Ja. Dus daar moeten we ook goed op passen. Alleen het is niet zo dat we de kast opentrekken en daar even de openstaande vacatures op tafel leggen. Maar als dat ontstaat, ja, dan ga je altijd met Peter daarover weer verder in gesprek. Op dit moment liggen daar nog geen mogelijkheden. Daar hebben we het vorige week ook over gehad. Het neemt niet weg dat we goed voor hem moeten zorgen. Ja, nog wel een vacature die opgevuld wordt, Matt, is die van de assistenttrainer. Waar wordt de nieuwe assistent van Henk de Jong? Ja, nou, hetzelfde als de keeperstrainer eigenlijk. Ook daar, dat moet natuurlijk iemand zijn die complementair is, die wat dingen toevoegt aan die staf die we nu niet hebben. Maar een moderne, talentvolle man worden. Hoe is het ooit omschreven, Geert? Talentvol en, nou, dat voelt ze van, oh.
Jong en talentvol. Jong en talentvol, dat is uitsprutsen. Het zit in het beleidsplan trouwens. Dus dat heb ik net betoogd, dat het Cambuur betoogd. Ja. Goed, Rick Rijnsma is natuurlijk ook al jong en talentvol. Dus daar haal je ook al zo'n soort type. Ja. Ik zeg zelf verleden week de naam van Peter van den Berg. Dat hij voortgeeft bij de KVB. Had Cambuur verdienen 55 dus. hier, hè? Zeker. Zou dat een optie In werden? de tijd van Bram Ik Marbers. denk die categorie, want het gaat niet Zitten zo we in die jong of leeftijdscategorie? oud. Het moet gewoon een goede assistent zijn. Ja. Die wat toevoegt. Henk ook wat dingen kan loslaten. Die een training kan leiden. Samen met Rick en met de keeperstrainer. En daar moet het aan voldoen. En dat moet vooral wel gaan klikken binnen die staf. Dat is natuurlijk belangrijk. Als je hier in mijn oren invulling van de functie van hoofd van Henk ten opzichte van mijn staf, dat het al je correct een beetje oors georganiseerd werd. Ja, daar hebben we ook uitgebreid met Henk over gesproken. Van hoe gaan we nou... Hoe hem dat dan? Hoe gaan we dat de Ideaal komende niet jaren doen? Waarbij we allemaal weten, Henk is echt een perfecte uithangbord voor Cambuur. Een goede hoofdtrainer. Daarom heb je hem ook verlengd. Daarom hebben we ook verlengd. Veel draagvlak voor Henk. Intern, in de spelersgroep, in de club, in de achterban. Ja. Dus heel legitiem om dat te doen. Wel gezegd van, maar we moeten het voetbal ook doorontwikkelen. Ook met nieuwe mensen durven te gaan werken. Het kunnen jonge mensen zijn, maar ook talentvolle mensen zijn. Waarin Henk ook een klein beetje afstand kan nemen als dat nodig is. Misschien wel eens een dagje binnen blijven, maar waarin de trainingen verzorgd worden. Goed voetbalidee zich doorontwikkelt. Waarbij Henk daar natuurlijk leiding aan geeft, maar ook ruimte kan geven aan mensen. Nou, dat wil hij zelf ook graag. Maar dan moeten ze op zoek naar iemand die daar goed bij past. Nou, Maar is het er niks uit van dat je bijvoorbeeld nou, want Henk het verlengt met 2 jaar, dat je dan steeds maar het toekomstperspectief pleert van de nieuwe assistent, hoe 2 jaar zo sto misschien wel de nieuwe haartrainer worden kinderen van Cambuur. Hele gevaarlijke uitspraken, maar dat is natuurlijk best een scenario. En als dat eerder Zou hij hem dat kan wel ook. van de representeert bij links? Ja. Nee, maar als het eerder kan dat ook. Maar dat moet je allemaal met elkaar dan eens zijn. Alleen vooralsnog is Henk gewoon 2 jaar hoofdtrainer. Als dat tussentijds verandert, dan moet het dus allemaal kloppen. En dan moet het bij Henk kloppen. En als dat niet zo is, dan doen we het gewoon zoals we nu hebben En afgesproken. ondertussen tikt de tijd door en is het zomaar weer juni en dan beginnen de Zeker. voorbereidingen. Dat maakt het wel al je kleerwerk. Ja, Er zit maar wel dat- tijdsdruk op. Ja. Daarom worden de eerst hield iets wat minder in, want dat coach betaalt voetbal. Dat wie in het begin wie dat een eerst. Nou, Ja. dat is nou al geen keiharde ijs meer binnen letterlijke woorden van Lamboy. Ik kijk Nee, nou, dat klopt. Dat is nooit echt het eerste uitgangspunt geweest. Echt wel een pre, maar daar maak je jezelf wel wat moeilijker mee. Ja. Nee, we hebben wel gezien hoe kwetsbaar we kunnen zijn op het moment dat er iets gebeurt. Dat geldt eigenlijk voor elke club. Dus alleen zijn grotere clubs die veel meer mensen met coach betaald voetbal in de club hebben. Dat hebben wij niet. Dus als dan je hoofdtrainer wegvalt, dat hebben wij natuurlijk een aantal keer meegemaakt, dan zie je hoe kwetsbaar je bent. Dus als we dat zouden kunnen ondervangen, dan is dat een pre, een hele zware pre, maar niet als dat niet lukt, lukt dat niet. Nee. Dus dat is nog steeds, de eigen situatie niks veranderd. Nee, maar je gaat niet de naam noemen nu. Nee. we doen Nee. even. Toch maar even. Nee. Want Ik oors ga rikt die de werk echt klok, niet hè? doen, jongens. Nee? Dus, nee. Nou, dat is jammer. Dat is Op jammer. 4 juli. Overigens mag ik nog een vacature ingooien. Nou, Commercieel directeur. Ja. Ja. Hoe staat het daarmee? Daar staat het goed mee. Dat proces hebben we in die zin afgerond dat we nu kijken of we met diegene kunnen komen tot voorwaarden waar Er we is het één allemaal over eens zijn. kandidaat over nog. Correct. hoe is de naam? Oh, ik hoop de stoomparaat hier. No, Nee, nee. dus dat- Ik kom erop op. Ja, dan komt het Ja. weer op. Ja. Dan Dat komen we ziet er aan bij de goed namen uit. van de nieuwe commerciële directeur. Ja. Of jij wil hem geven nu. Nee, want dat vind ik flauw, want we zijn met iemand aan het kijken of we eruit kunnen komen. Dus Martijn van der Harst of zo. Martijn van der Harst. nee, ik kom niet uit de stad, jongens, of uit de regio. Oké. Nee. Dus Martijn van der Harst bij deze gaat nu een streep erheen. Ja, ik vind Martijn een fantastische vent, maar, er gaat als wel het een om de streep functie doorheen. gaat er een streep doorheen. Ja. Goed zo, 4 juli, dan is de officiële opening van het nieuwe Cambuurstadion. Het Kooi-stadion, wat ik zei, Tjin Feyenoord. Is het stadion dan echt heel clear? Dan is het helemaal klaar. Dan wordt er nog wel tussen Zuid en West gebouwd aan een warmtepomp. Maar daar zal je in het stadion eigenlijk niet tot nauwelijks last van hebben. Of eigenlijk niet. Maar dan is verder alles klaar. Dan is het hoofdgebouw klaar. Dan is alles afgebouwd. Dan zijn we als kantoor gehuisvest in het nieuwe stadion. Dan hebben we nog maar 1 locatie. En dat is het Kooi-stadion. Maar Art, dat is een loterij man. En elke keer als ik daar wegkom, dan zorg ik dat er een heel soort gebeurt. Maar dan denk ik echt, het is nog net clear. Nee, maar je zal ook kunnen bevestigen dat er nu wel dingen gebeuren cosmetisch. Ja. Waardoor je ziet dat het nu heel snel gaat. Ja. Hè? In het hoofdgebouw liggen nagenoeg alle vloeren. Ja. Vloerbedekking, de entreedesk, de perskamer, de kantoren is eigenlijk allemaal gereed. Waar nu vooral de volle druk op zit, zijn de horecaruimtes. Spelershome is bijna klaar, al ingericht met meubilair. Er moeten nog barren in. Dat zijn dingen die natuurlijk op locatie worden gemaakt en straks aangereden worden en geplaatst. Dat gaat best snel.
Dus zoals de planning er nu voor staat, is dat gewoon half juni ook allemaal klaar. Je hebt het over 5 juli Cambuur Feyenoord. Wat we zelf nog niet officieel gecommuniceerd hebben, maar dat kan ik bij deze wel bevestigen. Komt er nou een primeur, hoor? Maar dat we de week daarvoor de uitzwaaiwedstrijd van de Leeuwinnen hebben. Ja, daarvoor moet het natuurlijk klaar zijn. Chin Finland. Tegen Finland, ja. 26 juni. Je moet natuurlijk als kantoororganisatie eigenlijk deze mannen daarvan heen bewust zijn dat tillen we oer het seizoen heen. Hè? Want dat kwam gewoon te vlug. Ja, en dan ga je toch midden in het voetbalseizoen nog dingen veranderen waarvan we zeggen, ja, daar wordt iedereen ongemakkelijk van. Dat moeten we nou niet doen. Daarbij wordt gewoon nog getimmerd en gezaagd en gelijmd. Dus dat is gewoon niet rustig werken. Dus laten we dan alsjeblieft maar even over het voetbal heen tillen. En dat is in dit geval na 1 juni. Dan is de play-offs zijn klaar. En dan kunnen we dan ook in alle rust, in een week tijd zijn we ook over. Want alles is nieuw. Ik moet even interruperen. Wat hebben we nou? Ja, het is Safir, jongens. De mystery guest. Nou. Omroep Friesland. Waar heb ik onder de telefoon? Ja, dat is vanzelfs de vraag. Hè. Waar hing het er onder de telefoon? Wij kunnen vragen stellen, Art. En die willen dan alleen nog maar ja of maar nee beantwoorden. En dan is het aan u om te reden waar er uiteindelijk onder de telefoon hing het. Zal ik ooit beginnen? Ja. Daar komt hij dan. Het zou toch mooi wezen. Misschien wel een primeur. Bent u een man? Of nee, bent u een vrouw? Bent u een vrouw? Nee. Nee, nou, het is al mooi wezen. Geen primeur. Geen primeur. Art. Heeft u bij Cambuur gevoetbald? Ja. Ja. Nou, ik ga het regelen, dus ik nou sla het over. regelen. Ja. Geert? We zien je dus een Cambuur voetballer. Ja, die ben er een heleboel. ik heb de seizoenboeken eens even naar. Dit is al 100 dagen, hè. Dan moet ik. Ja. Bent u al lang weg bij Cambuur? Nee. Nee, niet zo lang weg. Art? Nee. Voetbalt u nog? Ja. Hij voetbalt nog. Ergens, Geert die heeft een... Ja, ik heb een brainwave. Een brainwave. Ja. Komt hij nou, Geert? nee. Nou? Like het zas is, ik denk dat vooral Art, elke keer als hij door de rekening scrolt, dat hij even onder deze speler waarom heeft. Met een grote glimlach? Met een grote glimlach? De grote salarispost. Nou, heeft hij toevallig een beker gewonnen afgelopen week? Ja. Nou, dan kan het maar hier wezen, toch? Dan is het... Milan Smit. Milan Smits. Dag Milan. Goedemiddag, jongen. Ja, hoe gaat het na een week dronkenschap? Ja, nu goed. Gisteren niet het niveau aangetikt dat we normaal aantikken, maar het was ook wel een beetje te verwachten. Ja, maar amper getraind, alleen maar bako's gedronken. Dan vind ik het nog knap dat je een punt pakt tegen Almere City. Ja, zeker. Dat is ook niet wat we verwacht hadden. Nee, Jan Sana, jullie middenvelder, die zei zelfs van als Almere nou niet van ons wint, dan weet ik het ook niet meer. Ja, nee, heeft hij slim gedaan ons in de underdog-positie zetten. Ja, precies. Hey, nog even terug naar die finale tegen AZ. Wat was voor jou het ultieme moment? Was dat gelijk naar het fluitsignaal, eindsignaal? Nee, maar die penalty. Of de penalty? Ja, toch dat Dirkse die winnende penalty binnenschiet. We hadden het erover, dat gevoel, dat was niet normaal. Daar hebben we eigenlijk te weinig van genoten, denk ik, achteraf. Ja? Ja, misschien wel. Ja, want vertel eventjes, hè, want je hebt de overstap gemaakt van Cambuur naar Go Ahead Eagles. In het begin ging het nog relatief moeizaam, toch? Voor jou persoonlijk? Ja, zeker weinig minuten. Ook niet wat ik verwacht had. Natuurlijk ook met Victor Edvardsen die terug is gekomen. Dat was allemaal niet in mijn voordeel. Dus ja, in het begin was het af en toe wel lastig, ja. Ja, hoe ga je dan daarmee om? Ja, gewoon goed trainen. Je weet dat je nieuw bent en je plekje moet veroveren. Dus ja, het is ook een soort kwestie van geduld hebben en wachten op je kans. Het heeft iets langer dan een halfjaartje geduurd. Toen de kans gekregen en gepakt, denk ik. Ja, zeker. Ja, vorig jaar nog. Ja, wat? Je hebt eerst nog de penalties bij Cambuur mogen nemen dit seizoen. En dan nu de penalty die, in de bekerfinale. Zit je nou te lachen, man? Nee, ik zit helemaal niet te lachen. Denk jij er nog wel eens aan, die penalties tegen Helmond? Ja, zeker. Ik had graag de eerste willen zijn die de goal had gemaakt in het nieuwe stadion. Ja, nee, dat kan ik me voorstellen. Maar is voor jou, Milan, PSV uit voor de beker het kantelpunt geweest? Want toen stond je in de basis en eigenlijk ben je er daarna niet meer uitgegaan. Ja, dat denk ik wel. Ik denk dat we toen een hele goede wedstrijd speelden. Dus ja, dan is er ook geen reden om te gaan wisselen. En die wedstrijd daarop speelden we weer tegen PSV, wonnen we weer.
Dus ja, toen stond het wel een soort van vast, denk ik. Ja, en Art, je hebt natuurlijk Milan voor een recordbedrag verkeep je kind. Maar zit er voor Cambuur ook nog een soort van bonus in, dat ze de bekerfinale woen, hè? Nee, dat heeft niks met de bekerfinale te maken, maar misschien Dan kun je wel. toch bepaalde clausules kun je toch inbouwen, lid? Jawel, maar ik ben gewoon heel blij dat Milan speelt. Want Milan veel wedstrijden speelt, dan is het voor Cambuur goed. Dus elke minuut die hij van speelt? wedstrijden die hij speelt, dan profiteert Cambuur daarvan. En dat is ook gewoon onderdeel van de deal. Maar ik ben als eerste heel blij dat hij die plek veroverd heeft. Want dat gun ik hem. Fantastische vent. Bij Cambuur altijd geweest. We hebben er een supporter voor het leven bij. Want hij is bijna elke thuiswedstrijd die kan volgens mij bij ons aan het kijken. Ja. Dat vind ik prachtig. En ik geniet van hem. En toen hij naar die penaltystip liep, toen wist ik al, deze gaat erin. 100% zeker. Ja. En de sokjes weer een beetje opgetrokken. Want hij was volgens mij aardig kapot aan het eind van de wedstrijd. Maar die bal ging erin. En dat maakte ons ook trots. Zeker, zeker. Was je echt helemaal stront kapot, Milan, na die bekerfinale? Ja, was echt niet normaal. Een minuutje 100. Toen was het wel helemaal leeg. Deze het ook kon zien. Ik kreeg nog een kans in de 119e minuut was het volgens mij. Ja, ik denk als het een half uurtje eerder was geweest, was de kans groter geweest dat het erin was gegaan. Want daarna schoot ook kramp in beide benen erin. Wat denk jij, hoe gaat het komen met Cambuur in de play-offs? Jij als vaste Cambuur supporter. Nou ja, ik hoop dat ze het gaan halen, de play-offs winnen. De wedstrijden kijk ik natuurlijk allemaal. En ja, als je ziet wie allemaal play-offs gaan spelen, dan is de kans misschien wel aanwezig dat ze een kans maken. Nou, we gaan het beleven. We hopen met jou dat Cambuur omhoog gaat in de play-offs. Dankjewel dat je even aan de telefoon wilde komen. Ja. Yes, jullie ook bedankt en succes. Jo, dankjewel Milan. Doei. Nou, nog even Art, want hier is het kijkt door het aantal wedstrijden. Maar echt dat Go Ahead Eagles nou handhaaft, dat smiet je me wel wat geld op in. Nee, zo'n transfer is dan opgebouwd aan een vaste transfersom. Dat wat je aan de voorkant gegarandeerd krijgt. En dan wil je als verkopende club altijd meer. En de kopende club wil minder. Dan ga je in dit soort variaties denken. In dit geval handhaving. En als hij gaat spelen, dan is het voor Go Ahead ook goed. Dus dan kan je daar weer bedragen aan hangen. Dus dat is dan vaak, ik noem maar wat, 10, 20, 30 wedstrijden, 45 minuten of meer. In die aantallen moet je denken. En dan krijgen wij weer afrekeningen. Ja, nou we trouwens toch hoe spitsen hebben. Maar Milan Smit en Jerry Hilteman. We zijn daar onder de Daniel Karlsbak-index. Oh nee, ja, is het met z'n vier? Ja, hij is dus van de winter. Is hij waarom naar Noorwegen? Nou, ze moesten dit weekendje in Stromsgutjet. Ze hebben wel verlend met 3-2. Maar hij scoorde wel weer. En hij had nou wel, hij is topscorer van Noorwegen. Echt? Ja, serieus. Maar 4 doelpunten in 4 wedstrijden. Kijk, 1 op 1. 1 op 1. Daniel Karlsbak. Altijd al zo'n beste spits. Een hele goede spits. Ja, ik heb wel eens zo. Misschien is het wel wat voor Cambuur. In de winterstap. Ja. Om te hieren. Bijvoorbeeld. Ja, nee, ja. Je gaat er niet over. Ja, dat had ongetwijfeld gekund. Maar er is een hele regiment aan namen voorbij gekomen. Uiteindelijk blijkt dan dat het natuurlijk lastig is. Zeker in de winter, dat is het altijd. Ja. Dat Hilterman eigenlijk een van de weinige geschikte opties was om te huren. Ja. En dat is dan ook gebeurd. Ja. En die blikt ik ben het fitter weer. Dat is toch wel een drama dit hier. Hè? Dat is wel een hoofdpijndossier dit seizoen. Dat is ontegenzeggelijk. Ja. Heb je het stadion kreeg oor rond? Hey, het spitsenprobleem. Haal je spits met ja, dat is natuurlijk ook het vervelende. Een spits of een keeper. Dat zijn gelijk posities die direct heel veel pijn doen. Vaak op middenvelder heb je er nog wel 5, 6 van. Hij zegt van, nou, dan vul je dat weer anders in. Ja, spitspositie is zo'n cruciale positie in een elftal. Een manier waarop wij willen spelen. En als die er dan niet is, ja, dan moet je echt gaan puzzelen en allerlei noodoplossingen bedenken. Maar het kost je promotie. Ja, maar ja, dat is zo, ja. Ik denk ook als je een fitte, goede spits had gehad, dat we gewoon zeker in het begin veel meer doelpunten hadden gemaakt. Ja, absoluut. Alleen dat is niet zo. En ook daarvoor geldt, andere clubs hebben ook die problemen. De een heeft geen goede keeper, de ander heeft dat. Maar dit is absoluut onze Achilleshiel geweest dit seizoen. Ja. Hoe zit het? Maar de keeper trouwens heel tevreden mee. Zeker. Die doet goed. Die is goed, hè? Hoe zit het, Art? Want we zien kijken door de verkeer van Milan Smit. Dat levert je hem dan yield op. Daarvan had een deel weer naar het Spielersfonds. Ja. Hoe zit het bij dat Spielersfonds? Moet je hem nou echt de komende tijd bij elke transfer uitdragen? Of is dat haast oorlost? Nee, we hebben toen 1 miljoen opgehaald uit de markt. En daarbij de afspraak dat 25% van de netto-inkomsten van een transfer, dus eerst gaan allerlei
afdracht is eraf naar spelers en makelaars en zo en dat soort zaken. Daar gaat 25% van naar het spelersfonds. En totdat dat bedrag terug is, plus een beetje extra. En dat proces dat loopt volop. Ik moet zeggen, daar hebben we gewoon een hele vervelende streep door de rekening gehad. Ook misschien wel de grootste streep met corona. Want dat heeft ons een contractjaar gekost bij een aantal spelers. Door niet eerder te kunnen promoveren. Maar desondanks zijn er best mooie transfers gemaakt. Dat begon al met Nigel Roberta, Alex Bangura, Milan Smit. Ja, en alles optellende. Ook dit seizoen hebben we toch een aantal spelers in de groep waar wel waarde in zit. Verneem je dat nou al? Dat bijvoorbeeld een Thijs Jansen, de doelman, en Pauwels uiteraard. Maar ik Brian Nieling, dat er nou al regelmatig clubs er op de tribune zitten. En dat er eigenlijk al de eerste biedingen komen? Nou, dat niet. Maar wel de interesse die getoond wordt. En dat zie je gewoon aan de scoutingslijsten. Dus de clubs die op de tribune zitten. Uit en thuis. Waarvan je gewoon weet. Soms melden ze zich ook van we komen toch kijken. Of er zit een tussenpersoon waarvan je weet die zit voor een aantal clubs. Ja, dat is gewoon bovengemiddelde interesse. En of dat ergens toe leidt, dat weet ik niet. Maar voor welke speler in de groep zit. Voor welke speler is de meeste interesse? Ik denk dat dat heel simpel is. Dat zijn op dit moment Tariq Messera, Brian Nieling en Benjamin Pauwels. Dat zijn denk ik de 3 jongens waar echt wel wekelijks mensen voor op de tribune zitten. En die gewoon in de gaten worden gehouden. En de kosten zegt Grut dat deze 3 jongens stak hem seizoen. Zeg maar, dat zou heel goed kunnen, ja. Dat zou zomaar kunnen. Ja, een hele patiënten, want ze hebben allemaal doorlopende contracten. Kist ik wat zeggen uit over het spelersbudget voor volgend seizoen? Want ik heb begrepen dat je hem daar wat concessies in kwam had met het ego op het stadion. Nou, ik kan er nog niet helemaal duiden. Zie wat gewoon veel impact heeft op budgetten. Dat geldt niet alleen voor Cambuur, maar eigenlijk voor nagenoeg elke club. Is dat komende zomer de bettingwereld weer op nul gaat. Dus al die sponsorcontracten van die wetkantoren. Ik zal de namen niet noemen, maar op elk shirt in betaald voetbal staat bijna zo'n partij. Ja. Dat is vanuit overheidswegen naar 0 gebracht. En dat betekent gewoon dat je een enorme gat slaat in je sponsorpropositie, sponsorportefeuille. Nou valt dat bij ons mee in de zin dat wij daar maar 1 partij hebben. Exclusiviteit met die partijen zijn we aangegaan een aantal jaar geleden. Maar er zijn clubs die hebben wel 4, 5 van die partijen. En dat gaat echt om heel veel geld. Dus als er al een concessie gedaan wordt, heeft dat ook zeker een correlatie met dit verhaal. Alleen ja, het voordeel daarvan is dat we niet de enige zijn die dat hebben. Want dat heeft eigenlijk elke club en de meeste clubs nog veel steviger dan wij. Maar dat we, en dan even over Cambuur heen kijken, komend jaar in een nieuw stadion spelen. Eindelijk klaar, afgebouwd. Al best hoog in de kosten zitten. Maar dat we onze inkomsten nog niet helemaal op het niveau hebben waar het moet zijn. Dat kost gewoon tijd. Dat gaat nog wel 1 of 2 jaar duren. Ja, dat heeft nog wel even wat consequenties voor allerlei budgetten. Alleen we zijn wel een voetbalclub, dus we moeten wel daar waar mogelijk proberen dat spelersbudget zo hoog mogelijk te houden. Maar wat het exact wordt voor komend seizoen, ik kan dat nog niet zien. We zijn natuurlijk gaan bouwen en tijdens het bouwproces is er nogal wat gebeurd. Dat weten we allemaal. En gezegd, ja, we willen het stadion eigenlijk wel optimaal afbouwen. Daar was veel meer geld voor nodig dan voorzien. Daar zijn we gruwelijk mee geholpen. We hebben het over Bert van der Brink gehad, maar we hebben het ook uiteindelijk nu over Pieter Kooi. Ja. En de gemeente niet te vergeten. Dat levert nu wel hogere huisvestingslasten op dan we hadden voorzien en hadden gehoopt. Die misschien oren miljoen ongeveer voor Sjoen. Waar komt dat nou op in? Nou, ik denk 1,2, 1,3 miljoen. Dus als we dat naar beneden kunnen brengen, dan moeten we dat niet nalaten. En daar moeten we ook met partijen weer over in gesprek. Van hoe gaan we dat dan doen? Hoe kunnen we of geld uit de markt halen waar we mee gaan aflossen? Of projecten opzetten? Nou, daar worden allerlei plannen uitgewerkt nu. Dat is 1. Maar veel belangrijker is, en daar is inderdaad die commercieel directeur en dat hele commerciële team en ook mijn eigen persoon, dat we gaan zorgen dat we die omzet op het niveau gaan krijgen wat past bij dit stadion en bij Cambuur. Dat zal de komende 2 jaar, ja, dat is het allerbelangrijkste wat moet gebeuren. Ja, ik wil toch in een onderwerp nog ontsnijden, met u goed vinden. Dat is die 4 plannen van een nagelnij trainingscomplex. Die moet dan komen op Sportpark de Magere Weide bij Frisia. Kosten 4 miljoen? Ongeveer? Ja, als je het over een totale ontwikkeling hebt, ja. Dat is niet allemaal Cambuur, Maar is dat realistisch? Dat wordt nu uitgezocht. Hè. We hebben gezegd, we gaan een stadion bouwen. We willen dat stadion als thuisbasis gebruiken. Dus wij willen allemaal 's ochtends dat stadion binnenlopen. Daar gaan wij ons voorbereiden op een volgende wedstrijd. Kantoororganisatie, maar ook spelers en staf. Dat betekent dat je gaat trainen op een afstand dicht bij het stadion. En daar zijn we altijd naar op zoek geweest. Er zijn meerdere locaties voorbij gekomen. Nijlon bijvoorbeeld. Middelzee. Ja. En nu uiteindelijk in gesprek geraakt met
Frisia en gewoon gekeken van, want je zal altijd moeten aanhaken bij een club. Een eigen complex bouwen, dat is gewoon veel te complex, maar ook veel te duur. Dus ga dingen samen doen, maar dan moet dat maar net passen. Ja, maar als je dan puur zocht naar een kostenplaatje, zo'n Jack zei ze kinderen van waarom net gewoon bij een al bestaande amateurclub, waarom moet er dan weer een nagelnij complex komen? In dit geval praten we dus over een samenwerking met Frisia. Ja. Dat is een amateurclub. Neem ik aan dat je dat ja, dat kent, klopt. Hè? Nee, dat sterker nog. Ik ken het tweede West. Ja. En daar liggen dus mogelijkheden en die hebben we nu uitgewerkt. Nou, dan moet je gewoon ook de route volgen, want dat kunnen wij allemaal wel bedenken. Maar we zullen ook onze partijen daar mee moeten krijgen. Gemeente, belangrijkste stakeholder erin. Dus die hebben we nu deelgenoot gemaakt van dit plan. En die moeten daar nu wat van gaan vinden, of dat ook haalbaar is. Maar waarom moet dat dan weer... Een sporthal, moet nog eigenlijk nog een sporthal in het assortiment van de gemeente Leeuwarden komen? Ja, maar dat is niet de Cambuur-ontwikkeling. Nee, dat zijn dingen die er dan bij komen. Ja, precies. Ja. Nou ja, dat maakt zo'n complex wel compleet. Ja. Maar waarom moet dat dan al weer nagelnij? Waarom kun je dat gewoon bij... Nou ja, ik niet waar de Hoorns complex keer, joh. Nee, goed, je kunt ook gewoon bij een amateurclub of zo. Dus dan kun je denk gewoon trainen, toch? Ja, wel, nee, maar je moet wel... Zie, als je wil presteren en je wil ook stappen maken als club en groeien, daar hoort ook één bij, dat je hele goede mensen hebt. Die hebben we. Hè? Fantastische jeugdopleiding, goede opleiders. Ja. Lars Lamboy, goede talentvolle technisch manager met ervaring eromheen. Straks een goede staf. Maar je moet ook goed kunnen trainen. En het belangrijkste voor ons is een goed trainingsveld of trainingsvelden. Daar gaat het om. Het gaat niet om een nieuw trainingscomplex of kleedkamers. Dat komt er allemaal bij, maar dat veld is het allerbelangrijkste. En je moet 2 velden, een natuurgasveld en een kunstgasveld. Een hybride natuurgrasveld. En dan beginnen we met 1. Maar eigenlijk, als je het hebt over goede trainingsfaciliteiten, moet je er zelfs 2 hebben. Ja. Dat is echt nog een brug te ver. Laten we nou eens beginnen met 1. Dus dat is waar het ons om gaat. Dat daar dan allerlei ontwikkelingen bij komen op dat complex. Dat is allemaal prachtig en mooi meegenomen. Dat kan daar ook. Maar het gaat ons in eerste instantie om dat we goed kunnen trainen. Dat is het allerbelangrijkste. Ja, en bij de gemeentedienst te juichen? Er komt weer een leuk project om bij Cambuur. Nou, ja, maar de gemeente snapt heel goed. Tenminste, de meeste mensen die ik daar spreek, eigenlijk allemaal wel. Van, joh, we hebben nu een fantastisch stadion gerealiseerd. Afgelopen vrijdag waren ook weer heel veel mensen van de gemeente. Allemaal zo trots als een pauw. En terecht, ook mede dankzij de medewerking vanuit die gemeente. Dat bij topsport in zo'n stadion ook trainen hoort. Ja. Dat hoeven we niemand uit te leggen. Alleen, de vraag is even hoe je dat dan gaat doen en wie gaat het dan allemaal betalen. Daarom is zo'n heel project waarin een stuk financiering zit natuurlijk van belang. Maar je kan dat niet allemaal op het bordje van de maatschappij leggen. Dus daarom wordt er een plan gemaakt waarin er ook wat andere ontwikkelingen aan gekoppeld worden, zoals waar Geert net aan memoreren, om dat hele plaatje straks rond te rekenen. Ja, nou, we hebben dat is nu allemaal al in een voorfase, want dat komt natuurlijk allemaal in de krant en bij jullie terecht, voordat dat allemaal eigenlijk naar buiten moet. Maar dat is natuurlijk niet te houden, zeker als je veel mensen al deelgenoot hebt gemaakt. Maar de gemeente moet daar nu gewoon in alle rust wat van gaan vinden. En dan dat antwoord wachten we af. Nou, daar wordt heel serieus naar gekeken. En ik ben daar eerlijk gezegd best positief over gestemd. Ja, we hebben wel eens vaker bij zo'n tafel zitten. Toen hebben we het gewoon over die takkomst. Van hoe lang bloost we eigenlijk nog bij Cambuur? En toen zeiden ze van, nou ja, jongens, als het stadion erazen is, dan is het wel, misschien is het dan wel clear. Dan is het misschien wel clear. Gevaarlijke uitspraak. Ja. En vervolgens komt er weer een trainingscomplex aan. Ja. Dan misschien is het een mooi moment wezen. Ja, dat staat daar wat mij betreft los van. Ik vind het veel belangrijker het woord wat je aan mensen geeft. En toen Pieter Kooi aan boord kwam en ons geholpen heeft als club, meermaals geholpen, laat ik dat benadrukken. En gezegd, ja, ik wil dat best doen, maar dan wil ik niet dat morgen iedereen hier de tent verlaat en dat ik hier om me heen kijk en met nieuwe mensen te maken krijg. Dus ik zou het wel aardig vinden als de bestuurders die er nu zitten zich daar ook aan committeren. En daar heb ik ja tegen gezegd. Dus dat vind ik veel belangrijker dan een trainingscomplex. Want dat kunnen ook andere mensen realiseren. Ik vind het woord veel belangrijker. Dus, en daar zitten we nu midden in dat proces. Dus nog 4 jaar te gaan van de 5, minimaal. Als je zo telt, dan is dat zo te gaan. Nou, 2 keer per jaar. Komt zelfs nog 8 keer deel in de podcast. Ja, nou minimaal. Minimaal, toch? Ja, minimaal. Ja. Jongens, we zijn er rond. Oh nee, nog één vraag. Wordt dat contract van Mark Diemers dan nog verlengd? Mark heeft een contract voor komend seizoen. Die heeft zelf wel de mogelijkheid om iets anders te gaan doen. Als ze net promoveren, of als Jim net promoveerde, maar die was vrij vlot. Ja, dat klopt. Maar anders komt Mark ook niet naar Cambuur. Dat is volstrekt terechte keuze. Dus ik ga ervan uit dat hij er volgend jaar gewoon is. Als hij een andere keuze maakt, omdat hij ergens zich dusdanig kan verbeteren. Ja, wie is hij? Dan moet hij dat ook zeker doen. Dan gun ik hem dat ook. En als hij er volgend jaar bij Cambuur is, ja, dan zullen we ongetwijfeld met elkaar in gesprek gaan over de toekomst. Dat is volgens mij de route die we met elkaar doorlopen. Jongens, we zitten op een uur. Dat betekent, we horen ermee op. Maar niet voordat we eerst nog de overdenkingen die hebben. Je maakt een keuze, maatje. En we komen er net op waarom. Geert, de eerste is voor jou. Arne Slot of Henk de Jong?
Henk de Jong, maar die is bij Cambuur. Henk de Jong. Andor. Daniel Karlsbak. Oh, ja. Ja, topscorer van Noorwegen. Oh, ja, 1-op-1. Of Tony Rulke. Nou ja, qua gemiddelde is mij Rulke de fieters nog net in strikken van Karlsbak. Dus ik geef voor Karlsbak. Daniel Karlsbak. En de laatste is dat voor Art. Art, promotie via de play-offs. Of Takomier kampioen? Promotie via de play-offs. Hartstikke goed. Dankjewel. Vond het leuk als de wierste, Art. Hartstikke mooi. Nee, weekend dan ben we er weer. Dan zitten we hier aan tafel. Want dan is het 4 mei. Hè. Dan ben we er gewoon hek. Zeker. Ja. Maar Timo Klompen en oud-Cambuur voetballer Geert Jelle de Vries. Nogmaals, die gedankt als de wierste, Art. En is er volgende weekend net. Zeker net. Graag ons weekend. Dag.